Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een grote aan. Maar het is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Welkom beste kijkers van Omroep ZVL bij een nieuwe aflevering Aan Tafel. We zitten bij Eetcafé De Vliegende Hollander en bij mij aan tafel twee gasten van de Koninklijke Harmonie. Zouden jullie jezelf even kort kunnen voorstellen voor onze kijkers? Ik ben William IJzekers, spelend lid van de Harmonie, ik speel trompet en tevens bestuurslid. Erik Provoost, dirigent van de Koninklijke Harmonie Sint-Cecilia Kloosterzande. En hoe lang zijn jullie eigenlijk al lid van de vereniging? Ik 29. 29 jaar en nu? 40 jaar. Al 40 jaar? Ja. Dus dat is een jubileumeditie. Vorig jaar was het voor mij een jubileum, dus dit jaar eigenlijk al 41 jaar in 2025. Ja. Oh, geweldig. Ja. En naast dat mooie jubileum komt er binnenkort een ander prachtig jubileum voor jullie aan, namelijk het 160-jarige bestaan. Klopt, we bestaan van de jaren 160 jaar. En een van de dingen waar we het mee willen vieren is een groot concert wat we in de Ontneshal gaan geven. En daarvoor zitten we hier vandaag. Ja. En wat maakt dat concert dan zo uniek? Nou, het is eigenlijk heel bijzonder. Ik ben ook nog dirigent van muziekvereniging Voorwaarts in Koudekerke. En we hebben besloten om het concert samen te geven. En niet één vereniging voor de pauze of één na de pauze, maar echt alles samen te spelen. En de aanleiding daarvoor was eigenlijk een concert wat we samen gegeven hebben ter gelegenheid van het 100-jarig bestaan van de Rotary. Dat was in de Basiliek in Hulst. En we dachten, dat moeten we nog eens doen. Dus we gaan het concert nu 2 keer geven. 5 april in Kloosterzande en 17 mei in Koudekerke. Dus we spelen met 2 orkesten samen. Dus een muzikant of 80 op het podium. Popkoor Akkoord doet mee, dus nog 70 koorleden. En we zijn bezig met het organiseren van een kinderkoor op de basisschool. Dus we verwachten dat er ook nog wel minstens 60 basisschoolkinderen meedoen. Dus al met al wordt het een behoorlijke happening. Zo, dat is inderdaad de moeite. Maar hoe doen jullie dat dan logistiek eigenlijk? Met iedereen op een locatie krijgen, de repetities. Hoe ziet zo'n proces er dan uit? Nou, we repeteren als vereniging onafhankelijk. Maar we gaan ook naar de repetitieweekend in de Prosper. Daar hebben ze een mooie, hoe heet dat ook alweer? Accommodatie. Een jeugdherbergsachtig iets, zal ik maar zeggen. Dus dan kunnen we met 2 verenigingen repeteren. Dan gaan we in dat weekend alles samen repeteren en dan volgen de concerten. Oh, dat is prachtig. En moeten er ook kaarten voor worden gekocht bijvoorbeeld? Of is het... Ja, een dergelijk concert, zo'n organisatie vraagt financieel nogal wat. Dus helaas kunnen we dat niet gratis aanbieden. Dus er moeten inderdaad kaartjes voor gekocht worden, ja. Kan ik me inderdaad iets bij voorstellen. En jullie willen ook inderdaad de jeugd betrekken via zo'n popkoor. Hoe kom je dan aan die jeugd? Nou, dat is een project daar gaan we opstarten met de basisschool. En we willen meer muziek ook in de klas. En daarvoor hebben we samen met Toonbeeld starten we een project op. Dat de hoogste klasse van de basisschool, die gaan nummers instuderen. En die krijgen de kans om dat met ons uit te voeren in een groot concert. En dat is dan de basisschool van Kloosterzande? Ja, de basisschool van Kloosterzande. Oh, dat is geweldig zeg. En stel andere leerlingen van andere basisscholen, zouden die er ook op gebruik van mogen maken? Of is het echt... Het is nu echt bedoeld voor het getij. Kijk, als er hele enthousiaste kinderen naar Omroep ZVL kijken en die denken, wij willen ook meedoen, kunnen ze zeker aanmelden bij ons. Oh, dat is geweldig om te horen. En dan ben ik ook benieuwd, die 160 jaar, waarschijnlijk veel gebeurd. Wat is voor jullie eigenlijk de mooiste herinnering vanuit het verleden van de Harmonie? We hebben natuurlijk hele mooie herinneringen en die zijn er elk jaar wel. Als het over bijzondere gebeurtenissen gaat, we hebben gespeeld bij de opening van het Rijksmuseum. We hebben gespeeld bij het huwelijk van Willem-Alexander en Maxi. Maar ja, dat zijn vanaf mijn periode dat ik erbij zit dan toch wel de hoogtepunten natuurlijk. Ja. Dat is echt geweldig. En hoe komen jullie dan bij zoiets van inderdaad een huwelijk van een koning? Dat is niet iets waar je zomaar voor wordt uitgenodigd, lijkt mij. Nee, ja, ze wilden toen uit elke provincie een vereniging hebben. En wij waren de vereniging uit de provincie Zeeland. En er is wel iets voor gelobbyd. Hoe dat precies gegaan is, weet ik niet. Want dat is echt al lang geleden. Hè? Dat was 2001, denk ik. Of 2. Dus dat is even geleden. Dus dat weet ik niet precies meer. Maar we zaten er wel bij. Ja, geweldig. En voor u? Ja, ik heb die momenten ook meegemaakt. Dus voor mij zijn het ook echt wel de hoogtepunten uit mijn muzikale carrière bij de Harmonie. Ja. Dus die vergeet je gewoon niet. En wat maakt de Harmonie eigenlijk de vereniging die ze is eigenlijk? Ja, de Harmonie is natuurlijk althans de Harmonie van Kloosterzande is een vereniging wat echt wel een vereniging is. Dus het is een hechte groep met een goede sfeer. We proberen ook zo goed mogelijk muziek te maken, maar de sfeer moet ook goed zijn. Ik denk dat dat heel belangrijk is. Dus het is een combinatie van factoren. Ja. En jullie hebben een nieuwtje. Als het goed is komen de nieuwe pakken voor de muzikanten. Klopt. Ja, veel mensen kennen ons waarschijnlijk met het zware donkere blauwe pak en de rode stropdas. En we hebben ook gedacht, die 160 jaar is ook het moment om
om ons daarop te vernieuwen. En een heel traject dan vooraf gegaan. Maar onze pakken zijn in de maak momenteel. En we hopen dat we in april, op 5 april, dus fris en modern voor de dag kunnen komen. Ze te onthullen aan het grote publiek, als het ware. Zeker. Ja. Zijn er grote veranderingen in de pakken? Qua kleuren of kunnen jullie daar nog niet al te veel over prijsgeven? Niet al te veel over zeggen, maar het is wel een beetje moderner en meer van deze tijd. Oh, geweldig. Is dat ook om bijvoorbeeld meer jeugd aan te kunnen trekken? Of dat niet per se? Nou, dat is lastig zeggen of dat meer is om jeugd aan te trekken. Maar een oud, zwaar pak is voor mensen toch ook wel een puntje van zeggen van moet dat nou nog en is dat nog van deze tijd? Wij hebben daar... Uiteindelijk hebben wij besloten om nieuwe pakken aan te schaffen. En dat is een heel proces wat we doorlopen hebben. En daar hebben veel mensen op meegedacht en meegekeken. En het is allemaal een beetje moderner. Ja. Maar we vinden het wel belangrijk om uniform naar buiten te blijven komen. En daarvoor hebben we een nieuw pak. Wat naar ons mening voor alle gelegenheden passend is. En die oude pakken, hoe lang hebben jullie daarvan gebruik gemaakt? Ik weet het niet precies, maar ze waren er al toen ik bij de harmonie kwam. Dus ik ben 40 jaar leeftijd, dus toen waren ze er al dus lang. Ja. En er zijn uiteindelijk wel eens wat bijgemaakt, maar op een gegeven moment hebben we toch gedacht van dit is wel, het is mooi geweest. Dus je moet ook heel zuinig zijn op je pak wanneer je bij de harmonie zit. Absoluut, maar niet alleen op je pak, ook op je instrument natuurlijk. Ja. Hè? En instrumenten, is dat ook van de muzikanten zelf die met een instrument komen of faciliteren jullie daar ook in? Dat wisselt. Sommige mensen hebben een eigen instrument en sommige muzikanten hebben een leeninstrument van de vereniging. Ja. En net zoals de samenstelling vanuit de harmonie is het voornamelijk blazers, zeg maar, of ook veel slagwerk? Wat moet ik me daarbij voorstellen? Zoals een harmonieorkest meestal uit blazers en slagwerk bestaat, is bij ons ook zo. Dus we hebben 3 slagwerkers en dan nog 7 of 38 blazers. Ja. En dat zijn eigenlijk alle instrumentgroepen die in een harmonieorkest vertegenwoordigd horen te zijn er behalve de fagot. Ja. En er schiet me gelijk nog een vervolgvraag te binnen. Als ik dan ook denk aan de harmonie, zeg maar, dan denk ik ook aan zo'n mooi vaandel waar iemand zo mee voorop loopt. Is dat ook bij jullie nog het geval? Absoluut. We hebben een ontzettend mooi vaandel, dat is nog niet zo heel oud. Ja, we hebben er 2 eigenlijk. Eentje is vanuit het begin en één is, ik weet niet precies, meer een aantal jaar geleden opnieuw gemaakt. En daar hebben we zeker nog. Ja. Dus die ene is echt 160 jaar oud bijna? Ja, en die gaat in het stadskantoor in Hulst. Dan moeten we daar ook eens een keer... gaan kijken, denk ik. Of althans, ik ga er wel eens een keer kijken. Dan ben ik wel heel benieuwd naar hoe dat eruit ziet. Ja. En wordt die nog gebruikt ook? Of is dat echt puur voor... die hangt er alleen nog maar voor de sier. Voor de sier, inderdaad. Ja. De andere vaandel wordt wel een aantal keer per jaar gebruikt. Ja. En is dat ook bijvoorbeeld bij het jubileumconcert dat die wordt gebruikt? Of is dat, het is in ieder geval aanwezig. Het krijgt een plek op het podium. En, dat is dan voor de jeugd om bijvoorbeeld een selfie mee te kunnen maken, denk ik. Zeker, dat kan altijd. Zeker, absoluut. Mag ook met alle muzikanten in. Ja? Dus ja, zeker wel. Ze zijn ook heel toegankelijk, denk ik, of niet? De meeste wel, ja. De meeste wel. En dan ben ik ook benieuwd, jullie repeteren dan, is dat echt compleet de harmonie samen die repeteert? Of zijn het dan ook de muzikanten, al de trompetspelers apart, al het slagwerk apart? Of, nee, in principe repeteren we samen natuurlijk. Het is niet zo, helaas, dat elke muzikant er elke week is. Maar we repeteren in principe altijd samen. Op zo'n repetitieweekend zal er wel in groepen gerepeteerd worden. Om de puntjes op de i te zetten, zal ik maar zeggen. Dus die details even goed af te werken. Maar op woensdagavond, we repeteren op woensdagavond, dan repeteren we allemaal samen. Ja. Nog even terug te komen op die jubileum-editie in de Hontenissenhal. Hoeveel man kan er ongeveer in kwijt, zeg maar? 700 kunnen we kwijt. Ja. En dat gaat waarschijnlijk ook zo uitverkocht zijn. Ik hoop het. Ik hoop het, ja. Uiteraard, dat hopen we zeker. Mensen kunnen de tickets halen bij de giftclub in Kloosterzande. Tegenover de Plus. Ja. En online op onze website. En bij Schoen & Co. En bij Schoen & Co. Dus ook lokaal inderdaad op Klooster kan je ze gewoon inslaan. Ja. Dat is inderdaad prachtig. En nu ben ik dus bij de leden natuurlijk, niet te vergeten. En bij de leden. De leden zijn ook gewoon te benaderen. Ja, zeker. Ja. En inderdaad, om nog even terug te komen op dat popcore, zeg maar. Gaan die dan ook een specifiek genre doen? Popliederen, zeg maar? Of... Ja, ik ga nog even geen nummers noemen, maar het is inderdaad heel breed. Ja, sowieso is het programma heel breed. We spelen van echt klassiek tot rock, zal ik maar zeggen. Maar er zit ook een jazznummer bij. Dus er zit van alles bij. En ook bij het koor geldt dat het repertoire heel gevarieerd is. Van een nummer wat nog maar een paar jaar oud is, tot nummers die echt wel stukken ouder zijn. Maar wel, denk ik, voor iedereen een attractief repertoire. Dus gevarieerd en leuk om naar te luisteren. Dus niet dat je denkt van, het zijn alleen maar filmliedjes of alleen maar musicalliedjes. Nee, het is echt heel gevarieerd. En zo het samenstellen van die nummers, hoe ziet zo'n proces eruit? Want het lijkt me best wel lastig. Je hebt oneindig veel muziek waaruit je kan kiezen.
Ja. Dan moeten er soms keuzes gemaakt worden. Hoe doen jullie dat? Ja, het grote voordeel is dat ik dat meestal zelf doe. Als dirigent zijnde. Dus dat helpt. Ik heb af en toe ruzie met mezelf dan, maar niet met een ander. Maar elke muzikant mag altijd van alles aandragen. En soms neem ik dat mee, soms blijft het een tijd liggen en komt het dan van pas. Ja. Maar ik probeer altijd een dusdanig programma op te bouwen. Eigenlijk, ik heb meestal een paar nummers in mijn hoofd en denk van, oh, dan hebben we dat al, dan moet dat er nog bij, kan dat er nog bij. Met koren moeten we iets doen. Als we met de jeugd iets doen, met die kinderen, we willen wel dat het nummers zijn die zij ook aantrekkelijk vinden. Dat zij denken van, oh, maar dat vind ik leuk om te zingen. Ja. Dat het geen nummer is uit een tijd, of uit de vervlogen tijd waar zij niks meer hebben. Ja. Dus misschien voor de jeugd tegenwoordig dan ook wat TikTok-nummers erbij misschien al? En dat mag nog niet onder de 14 hè, of onder de 13, dus dat doen we natuurlijk niet. Nee, maar ik bedoel van nummers die daar al populair zijn onder de jeugd. Ik moet eerlijk zeggen dat ik niet weet wat er populair is op TikTok, dus ik zou ook niet weten of het wel of niet zo is. En zijn er ook wel nummers waarvan je dacht van, goh, die zijn eigenlijk wel verrassend lastig? Nou, we gaan zeker iets doen. Ik zal er eentje zeggen dan. We gaan de overture van Rossini La Gazza Ladra spelen. En dat is echt wel een hele lastige, ja. Maar dat wist ik van tevoren, maar dan gaan ze maar eens oefenen. Ja. En wat maakt het dan zo lastig? Los van dat het een hele ingewikkelde naam is. Ik durf het bijna niet te herhalen. Dat is echt een tongbreker. Nou, de techniek gewoon. Dus het zijn veel noten. Articulatie is lastig. En met name voor het hout zijn het lastige partijen. Maar het is een ontzettend mooi stuk. Dus vandaar dat we het toch spelen. Ja. En wanneer zou de editie voor jullie geslaagd zijn eigenlijk? De jubileumeditie. Ja, wanneer is die geslaagd? Ik denk dat je niet voor een lege zaal speelt, maar een volle zaal. Ja, dat is natuurlijk niks mooiers dan voor een volle zaal. Zeker. Een breed publiek wat aanwezig is, en die, jong en oud. Hè, want dat proberen we toch ook altijd wel na te streven. En vooral ook gezelligheid met elkaar. En het samenspelen met Koudekerke, dat leuk wordt. En dan we ook de voorbereiding een leuke tijd hebben. En dat is voor ons zijn dat gewoon heel belangrijke dingen die maken dat het slaagt. Ja. En voor u? Ja, dat het ook natuurlijk muzikaal voldoende is om het zo maar te doen. Dus als het goed gespeeld wordt. En als het publiek ook enthousiast is. Dat vind ik ontzettend belangrijk. Je hoort het aan het applaus meteen of een zaal het leuk vindt of niet leuk vindt. Ja. En dat vind ik toch wel heel belangrijk. Ja. Of dat ze bijvoorbeeld meezingen. Als dat gebeurt, dan zijn we natuurlijk heel erg blij. Dat is altijd goed, hè? Ja. Dat is geweldig. Ik zou jullie vragen, willen jullie nog een kleine oproep doen voor onze kijkers thuis? Koop kaartjes en kom luisteren, kom kijken. Ja. Dus het is echt de moeite waard. En ik denk weer een uniek evenement in onze regio. Ja. Dus, en dat mag je eigenlijk niet missen, denk ik dan. En inderdaad, nog even samenvattend. Het concert 5 april, Honteniswal, Kloosterzande. 7:30. 7:30. Kaartjes te koop bij De Leden, Schoen & Co, de giftshop tegenover de Plus. Ja. Ja, en je wilt het echt absoluut niet missen. Oh, en de website natuurlijk. Ja. Niet te vergeten. En je wilt het zeker niet missen, nee. Ja. Beste kijkers van Omroep ZVL, weer dank voor het kijken. En mochten jullie ook zo enthousiast zijn geworden als mij, jullie weten nu waar je de kaartjes kan kopen. En tot de jubileumeditie van 5 april. Bedankt voor het kijken.